boys, ek is nou hier in Beaufort West. Hier die mense kom die pad doen, hulle is onpadvaardig. Hulle gaan aan hoor 'n foto vat. Is dit die manager? Kom aan manager, jou eister. Gelei van voor en agter. As jy net die Jojo tank, jy het 'n plat siete. Maar ons is in die gang, waar is die suster met die Jojo tank? Waar is sy nou? Hey, die vrou is gelei van voor en agter. Sy kom sommer morsig pad toe. Op die patlyn. Aan die koepe. Jou ganspens. Hallo my suster. Guys, en nou ek eet. Jesus is. Kom aan supervisor. Ek kan nou so bekend jou. Guys, die mensen doen zo aangegaan oor foto's waar die een wil voor die ander een. Die manager is ook zo zijn handzakje. Kijk, je kan zo precies een stuk zo zijn handzakje uit. Haar manier, ze wil net lachen. Guys, ik heb die hoender. Ik heb die hoender. Dat is een gewone biefburger. Gaan ze voor mij op? Yes. Voor free? Ja. Jella, kom hier op je dier. Guys, is mijn zuster met die mooie oor. Kom op pad. Kom op pad. Ze net niet nog aan voeren. Daar komt kwai wind in. Zij maakt je burger? Sina. Hallo mijn zuster. Zus, breng toch nog die burger, die bus onder mijn zuster mee. Ik is honger en door. Jouw ganspens. Guys, is een supervisor. Kom naar. Jullie gaan ook jullie werk, maar hier is jullie zijn manager. Ik denk jullie gaan jullie werk verloren. Van ze samen niet dan. Kom jullie pad toe, los je handzakje.